Het is een lief gezicht. Maar hoe de eekhoorntjes bij de bistenopvang kan binnen is een sneu verhaal. Ze komen uit Drenthe en daar is een boom omgezaagd. En er bleek een eekhoornnest in te zitten. Ze hebben nog geprobeerd het nest te redden, toch de been weer wat omheen te zetten, maar de mem kwam net weer om. En dus worden ze nou bememken terug de vrouwje van de vogelhelling. We laten het eekhoorntje eerst plassen, zodat ze blaasleeg is en hij iets meer kan drinken. En daarna pakken we een 1 cc spuitje met een speentje erop. En dan gaan we heel voorzichtig geven we de melk. Dat gebeurt 4 keer dais. Maar geitenmolken, want iguanamolken is net te krijgen. De rest van de dij zitten ze in deze bak. Ze zitten hier onder zo'n warmteplaatje, zodat ze goed warm blijven. En in een zakje, een soort slaapzakje, zodat ze ook goed beschut zijn en lekker tegen elkaar aan kunnen liggen. Oer een paar maanden maaien de eekhoorntjes weer de natuur in. We zetten ze meestal in het bos weer uit waar ze voelen binnen. Dat is eigenlijk een beetje het mooiste, want je weet dat ze daar officieel bij komen. Misschien komen ze met me wat in. Nou, weet, Susanna kennen.